bring me. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Bribi una de westra namang vaderland, Suriname is je vaderland. Ja, barang saja udah pakai Kultur TV spesial voor jou. En ik wou je Jungle Tour, ik wou Tapsee. En die gaat Tapsee, daar je kan party en foto. En natuurlijk, wij van Kultur TV, ook in Suriname, willen we zeggen wat er gebeurt verder. En nu zijn we even een bootje gestapt op weg naar mooi pressie. We gaan even kijken wat er nog meer te doen is hier in Suriname. En ik krijg nog meer beelden van ons. Tot straks. Tot straks.
water is heel erg laag hier, dat kun je zien. Het water is zo laag. Nee, hij kwam tegen me aan. Ja, die kwam tegen me aan. Ja. Meer eten. Bij de hondbas. Ja, maar de pootjes waren hier. Ja. Zijn pootje aan de linkerpootje. Oh, leuk. Linkerpootje. Livia zit hem niet. Ja, ik zie hem wel, maar ik zie niet veel speciaals. Nee, ja, dat is bij de luiaard ook niet. Maar die hangt er dan Een ook. heel klein kopje en dan zie je die oortjes met snuit in. Ik zie zijn staart ook. Grappig. Die om die tak hangen hoor ik staan. Nee, het is een bijzonder. Nee, ik dacht een miereter is zo'n beest. Ja. Nee. Dat is zo groot. Dat snuitje is ook groot. Nee, maar hij is zo groot. Dat is gewoon zo'n beest. Oh, dat is best. Ik heb een verrekijker daar. Oh, kijk even. Ja.
Ik was er steeds een tape. Het staat er allemaal op. Ja mensen, komende 3 dagen dan zit je hier lekker en dan is het even paradijs. Paradijs op aarde, het bestaat. Wie dacht dat het niet bestond? Nou, het bestaat. Paradijs op aarde, het bestaat. Hier is het bewijs. Ja, maar dan staat jou de bakka kulturo de Facebook van jou. En natuurlijk hebben we apprecie en we logo. We zijn hier in Suriname, Akira. Dan heb je van die mooie huisjes op het water. Ja, Tapawatra, heerlijk om te vertoeven. En nu gaan we lekker een beetje eruit. We gaan vogels spotten. Vogelspot om te kijken. De vogels hier in Suriname. En ja, wat het allemaal te zien is hier te Piggypak. Ja, maar dan sta je ziet het weer Suriname. En natuurlijk ook hier zien we flamingo's. En we gaan rustig benaderen. En dan breken we dat. Zo gaan we dan heel stilletjes naartoe. Motor uit. Want dan niet hier aan het we gaan rustig naartoe. Dan gaan we kijken. Flamingo's hier in Suriname. En vanuit hier zie je dat ze een oranje vacht hebben.
van twee kanten. Want dan zie je nog een boot. Een motor dit naar me toe. Dus daar is de boot. En wij zitten hier op de boot. Dus het is zo van twee kanten benaderen. We gaan ze insluiten. Het is spannend zodat het in de vreed wordt. Dat in een kwe. Dus we gaan ze rustig benaderen. Hier aan motor. Maar naar ze toe. Dit in de Caribische flamingo's, ze komen van Noord-Amerika. Dus dit Aruba ongeveer. Ja? Ze komen aan deze kant omdat het gebied veel garnalen bevat. Heel veel garnalen. Omdat de Biggie Pond gebied verbindt met de Atlantische Oceaan, dus de zee. En momenteel heb je heel veel open verbindingen. Waardoor zoutwater naar binnen komt. Bij echte springvloed, hoge springvloed. Ja? En momenteel gaat er wel heel weinig naar buiten omdat het water al een beetje te laag is, laat zeggen. Dus er staat echt in de... Dus gisteren was het maar de helft. Oké. Vandaag zie ik dat het verdubbeld is. Dus laat zeggen, het wordt steeds vermenigvuldigd. Oké. Hoe meer het water gaat zakken, hoe meer je gaat hebben. Totdat je ongeveer zo'n 2000, 3000 gaat hebben. Nu? Ja. Maar waar komen ze vandaan? Zijn ze een trekken? Ja, trekhoogte, Noord-Amerika. Ja. Oh, Noord-Amerika. Ja, dus Ja? Paradijs noem ik het. Ja. Nee, goed modern. Bepaalde plek is aan op je enkel. Hier is het nog net niet in mijn... dat kunnen ze ook zijn. Ja. Nu zijn ze niet alert, dus ze zijn gewoon normaal. Maar als ze alert zijn, dan staan ze heel recht op met gestrekte nek. Dan weet je dat ze alert zijn en ze willen dan weg. Het is constant hoor. Ze eten constant. Ja. Je kan zien hoe laag daar is, nog 15 centimeter water als je daar aan de rand. Dus mensen, jullie kunnen het zien, het water is heel erg laag. Ongeveer 10 centimeter. Dus. Door het geluid van de machine dan gaat die wel weg. Flamingo's hier in Suriname. Ja mensen, je ziet het Kulturo TV speciaal voor jou hier te Biggie Pond. En wij doen verslag voor jullie. Want dit allemaal ook in Suriname te zien is. Ze krijgen de kleur van de kanalen, zodat ze veel kanalen. Ze eten hier. Dus je ziet het, de kleur van de kanalen. Ja, dat is zoals heel genoeg, zoals over 5 precies aan de Ja, bij jou is het dichter bij Maar dat is het jong. Een beetje moeilijk. Nee, ja. Maar ja, we zien het toch wel.
Van die? Het is een beetje moeilijk, maar we gaan even kijken morgenochtend als die beetje randar. Dus morgenochtend gaan we niet naar deze kant daar. Maar dan gaan we eten. Dan gaan we daar even kijken als we dan aan de zijkant zitten. Meestal zitten we aan de zijkant. Dan kan je het zien. En met mijn doen dan ga ik hier kijken. Behalve de mens? Niet zo erg hoor, hier. Nee, niet zo erg. Slangenvlokken ze Hier niet. heb je geen anaconda of zo. Nee, hier heb je niet, want hier is zoutwater. Dus die heb je niet aan deze kant. Dus kaiman ook niet zo erg, want de kaimannen zitten ook niet aan deze kant, want het water is te zout. Ze zijn meer bij de kanaal, in het kanaal. Daar zijn de meeste kaimannen te zien. Oh, toch in het kanaal? Ja, want daar heb je nog wat zoeter, laat zeggen. Ja, Daar is het meer zoet. Ja, maar daarom lag dat kleintje daar ook, toch? Nogmaals die? Daar lag dat kleintje vanmiddag, daar. Toch een dooie. Oh ja. En nog meer spotters. Oh ja, kijk die grote, die grote zwerm. Ja. Zie je hem daar aan de rand? Ik zie hem Komen ze aan. aan de achterkant. Ik wil best op deze kant kijken hoor. Ja, die anderen die zijn die kant uitgevlogen. Ja, volgens mij gaat die hier aan de rand. Precies hier. Over de Oh, ik dacht die daar gaan. meer over de slang. Dus dan gewoon. Ja, ik zie het. Ik ben niet Je bent er voor mij gevolgd. Dat is wel een beetje lang. Het verschilt me iedere dag. Maar soms kan ik plotseling een dag hier komen en ik wacht en ik zie ze niet. En dan zijn ze daar gaan verwezen. Weet je waarom? Ja, waar ze eten heb je voorlopig niet voedsel. En straks als het droog begint te worden, dan wordt het de moederbank helemaal druk. Bij die voedsel, dan gaan ze verhuizen. Dan gaan ze niet verhuizen. Wat gaat die worden? Hier, deze stukje wel, ga je wel een moederbank zien als het laag begint te worden. Ja, nee. Er is wel een rol voor die is wel één of andere vogels is die zwarte aardbeien en die slecht vallen. Ja, wel vallen die slecht vallen. Ja, hoe lang is het verder? Kleine zilverreken. Ja, hele snavel. Hele snavel. Ja. En de flamingo's.
je ook heel veel muggen in de mangrove. Ook modderspeel. Compleet helemaal. Help wel hoor. Natuurlijk, bij in Suriname, dan moet je ook even naar het water. Aan het water. Ja mensen, het is hier heerlijk het wat je hier. Het is prachtig. Dit moet je meegemaakt hebben hier in Suriname. En natuurlijk, wie hier komt, gaat genieten. Dus ik zeg het nog steeds, het is een stukje paradijs hier op aarde. Moet jij genieten. Dus wil je een keer ook naar Suriname komen, moet je dit zeker doen. Vogeltjes, die zijn er, staat hier om te bezichtigen. Ja, omdat je als je een statuur ziet, niet van, wat denk je, ja, het is bij ons. Dat is echt van die mannen met dit en die drongen ook voeren van ja, dat snap ik wel. Wij zitten er nog kijken. Maar hier is het al, daar is het straks altijd een kerstboom. Ja. Ga je rood-wit zien, want de regens gaan ook straks hier slapen. In, ik denk, misschien eerste week december denk ik hoor. Gaan ze hier slapen, dan is het al genoeg. Ze lopen ook heel laag. Ja, ja. Weinig wind aan de onderkant. Aan de onderkant heb je weinig wind. Ja. Maar boven heel veel. Ja, oh ja. Daarom vliegen ze laag. Ja, ja, de wind zegt hem op. Het is heel raar, dat water is zo warm. Toch goede zo'n koude wind. Ja. Even kijken, gaan we hier naar En het werd donker. Donker. En weer terug naar de basis. Terug naar het kamp. Het kamp. Met al. En dan gaan we weer terug naar het resort. Het werd te donker, dus richting resort. Heerlijk. Op het water. Het water dat zo magisch is. Magisch. Omdat het zo lekker warm voelt. Het is en blijft heerlijk hier in Suriname. Suriname. Het pracht van het land.
Alright, enjoy. Ja. Ja. Nou de voorkant. Oh, dat is zo snel. Ja. Ik val dadelijk al om, hè? Opschieten. Oké. Die vrouw. Best wel hoog. Leuk slag. Kan je met de verrekijker Doen dat hij ineens wegspringt. Hij vliegt. Ja, dan komt zijn moeder tevoorschijn. Te lang in de boom. Grote. Nee, dat hij ineens deze kant op kijkt. Hij is wel heel hard. Oh ja, doe maar door dan. Hij is niet giftig. Oh. Nee. Het is een slanke boomboa. Oké. Oh, bombo. Ja, boomboa, slanke boomboa. Hij is maar een wurgslang. Oh. Dat heeft me een aantal keer al gebeten. Oh, echt? Ja. Teruggebeten. Maar een wurgslang, vind ik nog wel wat. Ja, hij is niet giftig. Maar hij wurgt, zeg je. Ja, je voelt het wel. Hij zal niet de mens Ik kunnen heb een keer al gehouden, man.
Hij is te klein om een mens te wurgen. Ja, hij is te klein. Ja. Hij bereikt de lengte van 1,90 meter. Oké. Van lengte. Als je zo ziet, kijk, zie je zwarte vlekken. Het is een mannetje. Oké. Vrouwtje is het gewoon ros. Achter. Hij lijkt een beetje grijs ros. Wat is een kopie? Ja, rechts. Ja. Daar. Dat is de ene staat hier. Want daar zit een zwak lijn, hè? Wat een moet lukken. Ja? Moet wel lukken. Gewoon het over hebben. Op zoek naar de kaimannen en allemaal hier in het bos lekker in een boot zitten en kijken wat er allemaal te zien is in het donker. Kaiman, slangen, tijgers. Daar is die. Wat gaat hij doen? Gaat het beest aan die andere lijn, hè? Waarom is het dichtbij? Hij ziet ons niet hoor, daarom gebruiken we een zaklamp op. Oh. Hij wordt verblind door het licht. Oh. Dus hij komt niet aan deze kant. Zeker? Nee. Hij doet dit al jaren, dus ik heb het ook vaak in mijn hand gehad, dus Zo mooi. Heb je nog soorten kaiman of zo? ja, Suriname heb je 4 soorten, maar hier heb je alleen 1 soort, de brilkaiman. En hoe groot kunnen die worden? Een mannetje bereikt een lengte van 2,5 meter en een vrouwtje 2 meter. Dus we kunnen hier ook van 2,5 meter ineens tevoorschijn zien komen. Nee, die zie je niet gemakkelijk, weet je waarom? Je geen grote ziet hier, ze worden gevangen. Oh. Daarom zie je ze niet, je ziet meestal dit soort lengtes hier. Oké. Ze kregen de kans niet om echt te groeien hier, ze worden gevangen door de vissers. Je mag ze vangen, volgens de jachtkalender, per boot mag je maar 2 hebben. Oh nee, ga weg, alsjeblieft. Alsjeblieft. Hij gaat in het water. Nee. Hij gaat in het water. Oh nee, ik wil het echt niet. Hij ziet niet, hij ziet Ah, niet. jammer dat die gaat zitten. Oh nee, maar hij moet eens kijken. Hij wil in het water gaan. Nee, maar dadelijk springt hij de boot in. Nee, Ja, hij ik kan wil het echt springen. niet, hè? Hij springt niet. Oh, het springt 3 meter. Hij springt niet. Aan deze kant ben ik ook in gevaar Ja, misschien. mannetje toch? Dat is ook een keimannetje. Is ook Oh, een hij kijkt mannetje. wel, hè? En waar zie je dat aan? Rechterlijn zo. Vrouwtje, ga je, als ik een vrouwtje straks zie, misschien. Hij heeft een drempeltje achter hier zo. Hij gaat zo een beetje naar omhoog zo. Dit is een mannetje. Maar wordt hij niet helemaal verblind door de lampen? Hè? Ja, ja. Ja toch? Kijk, zie je die zwarte pupil in het midden van zijn oog? Ja. Is nu dicht. Oké. Als je het weghaalt, dan gaat hij een beetje open. Kijk, gaat hij weer dicht. En wat eten is er dan? Vissen, het meest vissen. Hier, ja. Hoe lang is dit al? 1 meter, 1,20. 1 meter 20. Heb je een foto gemaakt? Oh, ja? Ja. Oh, ik mag nog foto. Ja, ja, ja.
een lampje voor je vasthouden? Nee, het lukt zo, denk ik wel. Kleelt Ja. het mooi van, zie je dat? Ja, die beweegt. Tandjes toch wel. Kun je even je mond open doen? Die beetje... Ja. Oh, dat is een keer. Hij beweegt. Ja. Ja. Ja, aan de onderkant. Ja. Aan de voorste kant heb je 5 teentjes. Achterste 4. Oké. Ja, dus niet 5, 5, 5, 5, nee. Ja. Voorkant is totaal 10 en achter is totaal 8. Ja. Er zijn wel s'nachts of iets. Overdag ook. Overdag ook hoor. Ja, ja, ja. Constant. Als je ze meestal ziet overdag boven zo aan de zijkant, dan hebben ze zonlicht nodig. Een beetje warmte. Want ze zijn koudbloedig. Ja, ja. Dus ze kunnen heel lang onder water blijven. Mosquito hier. Duizenden. Vanaf een groen naar binnen. Mosquito. Oh, goed. Nanti in de mosquito territory. Dus we gaan in de mosquito territory. Nu zitten we met bier ook. Dan kan er wel doen. Doorsturen iedereen 1-1. Mosquito pak man. We gaan in de mosquito territory. Je hebt 2 ogen. Ja? Ja. Er zitten 2 ogen. Kira mas de me kamlu. Kire. Ja. Oh. Latito. Nee. Alati. Conto siguro de. Ja, daar was hij. This? Okay. Ja. Commando de vlam. Dode slang? Boa. Dode boa. Kijk hem weer. Kijk hem weer. Dode, daarom stinkt. Ik heb hem geroken. Dan dode slang. Ja. Dode slang. Dode slang. Dit ruikte ik. Dode slang. Nee, nee, nee. Nee, die vliegende vissen. Ik zie 3. Eentje schuilt hier precies. Ja, ja. En daar en hier. Daar zit hij eronder. Ja, hij schuilt aan de... Ik zie zijn... Ja, zijn lichaam denk ik. Ja, dat zie je hem. Alleen zijn hoofd. Wat is de kop? Was that a snake before or a crocodile? Crocodile. Crocodile. Alleen zijn hoofdjes. Die andere. Ja, die zijn
Het is vroegsmorgens 5:15 geweest in de ochtend. De zon komt op. We zien de zon opkomen. En dat is een prachtig mooi uitzicht. Heerlijk, het waait lekker. Heerlijk. Relax. En dan zie je de vogels voorbij vliegen. 'S'avonds zie je ze de andere kant opvliegen. En nu zie je weer de vogels de andere richting opvliegen. Prachtig, de zon. De zon die nu steeds hoger en hoger gaat. Het geeft een bepaalde sfeer. Heerlijk. De wind die waait. Je ligt hier op een bed te genieten van de opkomende zon. En dat geeft kracht, het geeft rust, het geeft heel veel energie. Het is lekker. Fantastisch gewoon. Dit is een paradijs eigenlijk. Wetende dat er in bepaalde landen op dit moment het bijzonder koud is. Koud. En hier zou men heerlijk kunnen leven. Het leven is leven, genieten. Leef, geniet. Dat is het leven. Het leven moet geleefd worden. Zonder stress, zonder angst, zonder hoofdpijn. Leef, geniet van het leven. En dan kan het zo zijn dat je de 100 bereikt. Met de wil van de Almachtige natuurlijk. Ik wens iedereen een fijne dag weer. En heel veel geluk, gezondheid en tot gauw. Ja, brada, nga sa jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk doen we een president dat is special. En hier de Akira. We met tegen een president, sweetie. Ik ben hier gebleven 3 dagen, vandaag gaan we terug. En hier hebben we mijn gids. Amandis Jimmy volop. En ik ben trots om Suriname te zijn. Ik kom uit Nederland. Maar als ik hier ben, dan voel ik me thuis lekker. En hier, nou, hier op het water. En Ernesto, kan je me een beetje vertellen? Wie ben je precies? Mijn naam is Ernesto de Vries, familienaam de Vries. En ik ben geboren in Paramaribo. Ik ben gebleven in Camoëne, ongeveer 13 jaar lang. En dan ben ik even verhuisd in Paramaribo. Nu bleef ik bij mijn moeder voorlopig, omdat de afstand een beetje te ver was voor mij. Nu ben ik even in Paramaribo. En ja, nu ben ik hier in Akira. En hier werk ik al ongeveer 4 jaar. En tot nu toe vind ik het heel erg leuk. Hele leuke gasten gehad door de jaren heen. En ik ben echt dankbaar om gids te zijn hier op Akira. Heel dankbaar, mooi werk ook hoor. Je ziet veel mensen. Hè? Ja, zeker. Ja. En dan moet je met mensen weten om te gaan zo'n beetje. Ja, toch? dat is het. Je moet, de gastvrijheid is als eerst nummer 1. Dat is het allerbelangrijkste ding wat betreft toerisme. Ja. En ook je vriendelijkheid, zeker. Ja, dat is het. Ja, ik ben hier gekomen, het is fantastisch. Ik zou iedereen aanraden om ook een keer hier te komen natuurlijk. Want het is geweldig. Tuurlijk, het leven in Suriname, hoe zie jij dat ook zo'n beetje naast wat je doet? Hoe gaat het met jou persoonlijk? In Suriname moet je echt niet bouwen op het land zelf hoor. Voor wat mij betreft. Dus eigenlijk je moet laat zeggen, op jezelf werken.
op jezelf bouwen. Ja. Dus dat is het. Ja. Gewoon, ja. Dus je werkt hard, je verdient je Werk geld hard, ja. en daar moet je mee zien uit te komen. Zeker, ja. Ja, toch? En het is het te doen voor jou, zeg je? Ja, hier is het wel voor mij te doen. Dus ja, is wat redelijk. Hoe het alles zo duur is geworden in het land, dus, maar toch, ik kom wel uit. Je komt wel uit, dat is belangrijk, Ja, dat dat is je, belangrijk. en dat het goed is te doen. Ik vind het fijn om hier te zijn, sowieso. Een tip, wat zou je de mensen aanraden? Zo, beste mensen, ik raad jullie aan om graag een bezoekje te nemen hier op Akira. Het is heel erg mooi. Vooral als je een vogelliefhebber bent. Als je hier komt op Akira en als je mij tegenkomt, dan ga ik jullie dan mooie dingen laten zien. Zeker weten. En vanuit Paramaribo, hoe lang is het ongeveer? Hoe lang duurt het zo? Van Paramaribo naar deze kant is ongeveer 200, zo'n bij 275 kilometer. Dus, ongeveer 4 uur? Ja, ongeveer 4 uur rijden. Ja. Dus bij Nikeri moet je in een boot en ja. Voor meer informatie kunnen jullie dan op de website Akira Overwater Resort bezoeken. En dan ga je daar meer informatie gaan krijgen. Mooi, geweldig. Dankjewel Alsjeblieft. voor je informatie. En even kijken. Als er nog iets is dat je wilt doen, wat je wilt zeggen, misschien heb je mensen in Nederland of ergens die kijken naar jou, die jou gaan herkennen. Die zeggen, misschien toeristen die jou ook... Ja, mensen die me al kennen. Als jullie me zien, Megi Odi. Weet je, ook ik heb ook familie daar op Nederland zitten. Mijn tantes, mijn nichten, mijn neven. Ik groet aan ieder. Ja? Ja, mooi. Ja mensen, dat is het weer vanuit Suriname. Ik dank jullie voor het kijken en natuurlijk hier te Akira. En dan, ja, Boto El Lolo. En ik wil danken iedereen die kijkt. Blijf kijken hier op Kultur TV, speciaal voor jou. En dan tot de volgende keer. Abu, thank you. Wambari Teana, Bogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastratis respuntu. Unde boniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastratis respuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo vegro, be wela fu antai gesta kaigo, be korosi nanga take blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esijano wolo, be te graide ne jukianga dolo, kondai go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. We go diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar
van de gereedschap. Ja, lieve mensen, bedankt voor het kijken. Het is een tour op zich. Het is gezellig, het is heerlijk. Suriname, een prachtig land, een paradijs zoals ik het altijd zeg. Er is zoveel wat we nog niet hebben gezien. Suriname is niet alleen dat wat je ziet of hoort. Niet alles is negatief, nee, helemaal niet. Suriname, heerlijk. Ik kan het ieder aanraden, lekker. De zonopkomst, alles bij elkaar. Suriname, een land dat iedereen gezien moet hebben. Dit was het ook alweer van mijn kant uit. Ik groet een ieder. Kulturu TV, blijf ons steunen. App, stuur het door. Subscribe, noem maar op. Power ons, Kulturu TV speciaal voor jullie. Geef het door, dankjewel. En heb je iets om te melden, dan is het makkelijk te appen of te bellen naar Kulturu TV speciaal voor jou. Ik dank jullie. Suriname, geweldig land. En ik kom gauw weer terug. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fono ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srevi dat we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon fanoru, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala.